Het is gewoon eigenlijk wel een hele uniek iets om hier in iedere maandtijd vanuit het donker even te rennen. Nou, daar ben ik zelf altijd heel enthousiast over. Want ik vind het natuurlijk een geweldige wandeltocht. In 2016 kreeg Ellie Leistra uit Brandgem de diagnose hersentumor. De goedaardige tumor is haar volslijn vergroeid in de holle. Zelf neemt ze het net een goedaardige tumor. Ze had haar baan op matten en had ernaast een soort orenbeheiningen, liek als mijn shin, mijn gehoor en concentratieproblemen. Toen ik de diagnose kreeg, startte mijn wereld ook in. Het werd gewoon vreselijk donker. Ik dacht dat alles om me heen gewoon, dat ik het al je verliezen moest. Mijn man, mijn baan, mijn bepenzezers en alles wat mij dierbaar weer. En dan denk ik, hoe kan dit oors? En toen ben ik natuurlijk op zoek naar wat een hersentumor is. En ja, dan schrik ik gewoon dat er eigenlijk maar heel weinig onderzoek is. Dan komt het in een schemergebied van, hoe kun je daar wat over horen? Ik dacht, ik even heel dat rare ding uit mijn hollewij en ik ga weer verder leven en ik doe mijn werk even en ik kan daar zo weer verder. Nou, dat gebeurt dus net verder. Ik zal nooit mijn oude leven weer oppakken kennen. Alle jaren stelt Leistra 4 doelen voor haarzelf. Dit jaar is haar belangrijkste doel het succesvol organiseren van de Walk for Brains. Een bijzondere kuiertocht die het plak vindt op het justigste moment van de nacht. Het doel is om daar natuurlijk geld mee op te halen. Maar dat vind ik, het klinkt wat raar. Maar ik vind het natuurlijk ook heel belangrijk dat wij met deze kuiertocht mensen kunnen ontmoeten die aanverwant binnen aan het witje kanker of hersentumoren. We treffen hier lotgenoten. En het mooie hiervan is, wij kuieren hier vanuit de donkere nacht. En dat is mijn opzet natuurlijk, van als tot de diagnose hersentumor krijgt, of wat voor ziekte dan ook, maar die net te genezen is, dan is het eerst heel donker. En dan denk ik van hoe kom ik hier ooit weer uit? Zal het ooit weer licht worden? Nou, zo is deze wandeltocht eigenlijk ontstaan. Vanuit de donkere nacht rennen wij naar de opgaande zinnen. De kuiertocht begint in de betierde mannen van 16 juni. Elke ien draagt zijn eigen verhaal mee, maar together beleven we de nieuwe dag van hoop. Dat is het motto van de bijzondere kuiertocht. Je leidt een hele mooie lange pier. En als daar opstost, en het is maar eens 4 voeren en de zinnen komt boven schiemer de koog op. Nou, en het is goed waar, dan kan ik je beloven dat dat echt wel iets unieks is. Het jouwt je een kippengevoel, het jouwt je iets aparts. En dat je dat dan samen met elkaar kan beleven, maar dat vind ik bijzonder.